Gelände viert weer vasteloven, zetten ze weer aan de kant. Dames en heren, Veuringstijd Theater Hofkapel Sint-Augustinus, Veuringstijd de Harmonie Augustinus. De eerste keer dat de officiële harmonie aanwezig is op het kapelconcours. En ik zou ook zeggen, de harmonie bestaat meer dan 100 jaar, als ik het gehoord heb. Ze hebben 50 leden, ze hebben een leerlingenorkest en ze hebben een drumband. En dat wil we nu gaan hebben. Het muzikale woord is aan de Harmonie Sint-Augustinus.
Ja. Ja? Het laatste liedje doen van deze fantastische harmonie. Dankjewel. Ik moet er even langs. En dit is toch wel echt een muzikaal hoogtepunt. Nogal druk in dit concours, moet ik zeggen. En ik vraag aan de jury, zit hier nog al? Is de jury nog aanwezig? Natuurlijk is de jury aanwezig. Geweldig optreden van de man. En we gaan meteen beginnen met Sjaakkoper een 7. Zwaarkoper een 8. Slagwerk een 8. Muzikaliteit een 9. Klopperieën een 7. En zo'n voor u een 8. Dat brengt het totale score van 47 punten. Oei, dat is een stevige score. En dan wil ik prinses Melanie vragen voor de medaille. Ja? Wij kunnen weer, wij mochten de medaille krijgen dit jaar. Voor de jeugdigen. Ramon. De lofkeursmedaille. De jeugd heeft de toekomst. Albi de Harmonie. Oude Sinus. Dankjewel.